Joekskapel met veel geluk. Oet echt. Met veel geluk, joh. Ja, we winnen. De eerste groep uit Mazeik. Grote groep, Freddy. Inderdaad, dat is de Hepperwijk. En die doen dit jaar het peperkoekhuisje van Hans en Grietje. Het sprookje moet ik niet uitleggen. Maar dat is een groep die jaren en jaren meduit in de halfhasses doet. En die ook altijd heel prachtig voor de dag komen met zelfgemaakte kledij. Heel aangepast aan het thema. En we moeten letten, wiel op de wagen. Ja, de wagen, dat is eigen. Kijk, de Hepperwijk heeft altijd van die nostalgische ingrediënten metgebracht. En ze trekken altijd de wagen met twee prachtige paarden. En je moet kijken naar het koperwaar van die paard. Ook kijk tot uit de heks op het eind. Dat is wel een hele lelijke. Dat is een vriendelijke, ja. Ja, inderdaad. Maar je ziet de paard nou. Kijk eens wat prachtige koperwaar dat die op hebben. Hallo, Allah. Hans en Grietje. Ieder jaar een prachtig gebeuren, de Hepperwijk. Die brengen altijd het nostalgisch in de stoet.